Mijn naam is Sarah van It's a Sarah. Leuk dat je kijkt. Vandaag is het maandag 11 maart 2024 en dit is filmpje nummer 131. Ik ga je vertellen over mijn handwerkperikelen van de afgelopen week. Ik wil iets met je delen over wat ik aan heb. Ik heb iets heel schattigs afgemaakt en ik heb nog wat andere kleine dingetjes waar ik je over wil vertellen. Maar voordat ik dat ga doen, wil ik eerst even bekennen dat het nu eigenlijk helemaal geen maandag is op het moment van opnemen. Het is zaterdagochtend, 11:30. Normaal gesproken maak ik mijn maandagfilmpjes altijd helemaal op maandag. Het opnemen, het editen en het uploaden. Het is altijd best wel een beetje doorwerken om dat naast alle gewone dingen te doen, maar het lukt altijd. Alleen deze maandag heb ik iets leuks in het vooruitzicht. Ik heb namelijk een handwerkuitje. Ik ga samen met een groepje vriendinnen op pad. En we gaan lekker kletsen en handwerken, inclusief overnachtingen. Dus dat is heel erg leuk. Dat heb ik nog nooit gedaan, maar het lijkt me heerlijk. In goed gezelschap, eindeloos handwerken en praten. Ja, ik geloof dat je mij daar wel gelukkig mee kan krijgen. Maar ik wilde ook graag een filmpje maken. Dus vandaar dat ik het nu alvast doe. Het voelt alsof ik heel erg op tijd ben. Dat is lekker. Het is dus nu zaterdagochtend en het zou vandaag mooi weer worden. De dag begon heel zonnig. Het is inmiddels grijs geworden en een beetje dichtgetrokken. Maar ik had begrepen dat de temperaturen vandaag vrij hoog zouden zijn, een graad of 15. Dus ik dacht vanochtend, laat ik even in mijn korte mouwen garderobe gaan kijken. En ik heb mijn Tolstati aangetrokken vandaag. Dit is een patroon van Rebecca van de Crea Bea podcast. En ik heb dit truitje vorig jaar gebreid. Ik heb toen aan de testknit meegedaan voor haar patroon. Het is een top-down raglan truitje, een t-shirt eigenlijk. Je breidt het in een DK weight garen. Ik heb sokkenwol dubbel gehouden. Of nou ja, sokkenwol was het. Het was wol met rami en zijde van Atelier Lindelicht in de kleur rode tijgeroog. Prachtige kleur vind ik het. Het wordt best los gebreid. Het is de bedoeling dat je dit truitje met vrij dikke naalden breidt, zodat je wat lossere steekverhouding krijgt. Waardoor het lekker soepel en luchtig valt. Wat fijn is voor een zomerstruitje. Ik geloof ook dat Rebecca zelf het ook met garen mixen met katoen heeft gemaakt. Ik kan het me niet meer precies herinneren. Maar het is echt eigenlijk een zomeritem. Tosse en ik zijn niet echt dikke vriendinnen geworden vorig jaar. Ik vond het heel leuk om haar te breien, denk ik. Ik heb daar met plezier aan gewerkt. Ik meen me ook wel enige frustratie te herinneren, maar dat probeer ik meestal snel op te ruimen. Ik heb er met plezier aan gewerkt, denk ik vooral. Maar ik weet niet, ik heb het niet zo graag gedragen. Het komt denk ik ook een beetje juist door die losse steekverhouding. Daar voel ik wat weerstand tegen. Ik ben een losse breister en ik probeer juist die losse steekjes normaal gesproken zoveel mogelijk te voorkomen. En dat nu bewust inzetten, dat voelde toch een beetje ja, in strijd met elkaar. Ik heb het ook niet op zo los gebreid als de bedoeling was. Ik heb het nog steeds wel iets strakker gebreid. Maar het is los. En het probleem daarbij was dat als ik het over mijn jurken droeg, mijn andere Hinterland jurken hebben allemaal knopen hier, dan zag je zo die bobbels van die knopen erdoorheen, omdat het zo soepel viel. Deze jurk, deze Hinterland jurk, heeft geen knopen. Die heb ik nieuw gemaakt eind vorig jaar. En dat maakte dat het hier wel mooi glad overvalt. Ook de combinatie van de ruitjes met deze kleur vind ik heel erg mooi. Dus ineens had ik een goede match. En het was fijn, want ik heb het truitje best wel kropt gebreid. Best wel kort. Daardoor kon ik het ook niet aan op mijn linnen rokken. Dan werd het echt zo'n buiktruitje. Op een jurk vind ik dat leuk als er een wijde jurk onderuit komt. Maar als je ook nog ja, de rok wat lager begint, die tijd zijn we voorbij, zeg maar. Ik geloof nooit dat ik die nooit echt heb gehad, maar nee. dus ja, ik draag hem vandaag voor het eerst. En het lijkt erop alsof dit een fijne match gaat worden. Ik voel me er al een paar uur lekker in. Nou, meestal voel ik het meteen als het niet oké is. En dan heb ik de neiging om het heel snel uit te doen. Maar ik voel me er nu al een paar uur lekker in. Dus dat is fijn. Het zou ook fijn zijn als het dan daadwerkelijk blote armen weer wordt. Alhoewel, ik kan altijd nog iets eroverheen aantrekken natuurlijk. Ik merk dat het voorjaar, nu de lente in de lucht hangt, die voorjaarskriebels ook zeker mijn handwerken of mijn handwerkverlangens beïnvloeden.
Ja, heel interessant. Ik ben nog best wel met veel bruine, wolle, warme winterdingen bezig. En ineens begin ik te voelen, dat. Ik heb zin in dunne, lichte vestjes. En andere dingetjes nog niet echt voor de zomer, maar echt zo voor tussenin. Ik heb daar ook zeker wel wat opties voor in huis. Maar ik moet echt eerst wat dingen afmaken. Vorige week in mijn filmpje vertelde ik dat toen ik het zo druk had gehad, dat het aantal projecten op mijn naalden ineens overweldigend voelde. Nu heb ik afgelopen week best wel wat handwerktijd gehad. Dan voelt dat weer in balans. Maar het is lekker om een paar dingen af te maken. Ik vind het heel lekker om nieuwe werkjes te beginnen. Maar ik vind het ook heel lekker om werkjes af te ronden. Ik hou er heel erg van om dat cirkeltje rond te maken. Dus dat gaan we nu eerst even doen. En ik heb een werkje af. Ik heb het truitje voor mijn nichtje afgebreid. En die is zo schattig geworden. Ik ga hem zo laten zien. Hij ligt achter me. Ik ga eerst wat vertellen over hoe ik tot dat truitje kwam. Ik heb hier een mandje met langjarnsja wol in allerlei kleurtjes. Dat is een sokkenwol. Een vrij dun sokkenwolletje. En deze bolletjes, of garens, of klosjes, of hoe je het ook wil noemen, heb ik allemaal gekregen in de tijd dat ik voor langjarns werkte. Ik maakte foto's voor hun Nederlandse social media. En ik kreeg één keer in de zoveel tijd alle nieuwe kleuren van alle soorten garens die ze hadden, kreeg ik thuis gestuurd. En dan was het de bedoeling dat ik daar foto's van maakte. En de garens mocht ik, als ik dat wilde, houden. Dus dat was heel erg leuk. En het grappige is dat dit dus allemaal kleuren zijn, bijna allemaal, die ik nooit zelf zou kiezen. Maar zo bij elkaar in het mandje. Het mandje is nu een beetje rommelig. Maar bij elkaar in het mandje waren het allemaal zoete kleurtjes. Bijna allemaal. Ja, het was ook een voorjaarscollectie. Van een jaar of 2, 3 geleden. Nou, heerlijk bij elkaar. Dus ik heb dat altijd wel bewaard zonder er iets nog echt mee te doen. Maar ik werd wel blij als ik in dat mandje keek. Ondanks dat het niet mijn... mijn kleuren. Ik neig toch meer naar bruin. Maar ik hou ook van kleur. En toen bedacht ik me dat ik een poncho wilde haken voor mijn nichtje. Ik heb vroeger, toen mijn meisjes klein waren, best wel wat poncho's voor ze gehaakt. Met van die granny stripes, de granny stitch. En ik was dat eigenlijk een beetje vergeten. Maar toen ik een paar weken geleden op de handwerkdag, georganiseerd door Wolfeestje op het eiland was, zat ik naast een oudere dame en die was een poncho aan het haken. En ineens dacht ik, oh ja, dat was altijd wel echt een heel leuk werkje. Mijn kinderen wilden geen poncho's meer aan. Daar zijn ze gewoon te groot voor. Maar mijn nichtje wil natuurlijk, ja, ik weet niet of ze het wil, maar heeft de ideale poncho leeftijd, zeg maar. Mijn zusje vond dat ook een leuk idee. En ik dacht, oh, dan heb ik lekker al die zoete kleurtjes. En dat was eigenlijk ook de reden waarom ik overal mini yarncakes van aan het maken was. Dat ik elk bolletje in tweeën deelde, zodat ik met dubbele draad kan haken. Alleen het gekke is dat die poncho niet op mijn naalden kwam. Ineens was ik een truitje aan het breien. Mijn nichtje draagt graag gebreide truitjes. Ik heb er al best wel wat voor haar gemaakt. En ook mijn moeder breidt graag voor haar. En ik heb een aantal keer de Novice sweater gemaakt. Die heeft een ronde jook. En die vindt ze heel fijn om te dragen. Maar ik wilde nu iets met streepjes, dacht ik. En ik wilde geen ronde streepjes. Ik wilde dan een raglan. En ik ging op zoek naar een fijn raglan patroon. Ik heb de Flex sweater. Is natuurlijk een gratis patroon van Tink & Knits. Die heb ik ooit wel eens gemaakt. Die had ze laatst ook aan, een oude die ik ooit voor mijn dochter heb gebreid. Maar toch, er zitten geen short rows in de flex. Die kun je wel toevoegen hoor. Volgens mij is er wel een extra stukje dat je ze kunt toevoegen. Ik was niet helemaal tevreden over het model. Ik dacht, ik wil een beter model. En ik kwam uiteindelijk uit bij een patroon van Petite Knit. De Monday Sweater Junior. Je hebt hem ook in volwassen versie. Zoals alles bij Petite Knit. Maar dit was de kinderversie. Een raglan trui van boven naar beneden gebreid. In een DK weight. Dat patroon heb ik gekocht. En ik ben aan de slag gegaan. En dat was echt een heerlijk werkje. Sowieso vond ik het patroon heel erg fijn. Ik hou van de patronen van Petite Knit. Ik vind ze heel duidelijk. En het was gewoon echt een lekker werkje om mee bezig te zijn. Ik heb ervoor gekozen om... Even kijken hoor. Om een gebroken wit garen samen te houden. Ja, dit is niet de goede kleur. Dit is één tintje donkerder. Die andere is helemaal op. Heb ik helemaal opgebreid. Het bovenste stukje heb ik deze twee samengehouden. Voor een mild effect. Mijn hand ziet er heel raar uit zo. Zo.
Dat is beter. En toen heb ik aan de onderkant heb ik deze erbij gedaan. Nou, ik vind het wel echt een hele fijne kleurencombinatie. Echt wel voorjaar ook. Het is allemaal Langjan Jabol Silk. En dat betekent dat er best wel wat zijde in zit. En dat voelt echt heel fijn. Het is 55% wol, 25% polyamide en 20% zijde. En dat maakt het echt heel lekker. En omdat het dus voorjaarskleuren zijn, het voorjaar eraan komt en de temperaturen wat warmer worden, leek het me ook wel fijn om een truitje te breien. Waar je ook, wat je ook aan kan met wat warmer weer. Nou, ik heb dat truitje gebreid. Hij is nog niet helemaal droog. Ik had hem even in het zonnetje gelegd, zodat hij wat sneller kon drogen. Maar hij is misschien nu eigenlijk wel helemaal droog. Heeft goed gewerkt. Ik ga eerst de achterkant laten zien, want ik heb een kleine verrassing aan de voorkant. Dit is het geworden. Wat ik heb gedaan is, ik ga gewoon de voorkant ook al laten zien. Kijk nou! Ik heb er bloemetjes op geborduurd. Wat heb ik gedaan? Ik ben bovenaan begonnen, zoals dit patroon zegt. Het hangetje is een klein beetje aan de kleine kant voor dit truitje. Bovenaan begonnen, je breidt een dubbele boord, dus die brei je extra lang. En dan op een gegeven moment brei je hem samen. En dan zit die dubbel, een raglan. En wat ik heb gedaan toen ik heb gesplitst voor de mouwen, heb ik een klein stukje verder gebreid. En vervolgens heb ik eerst de mouwen gebreid, want ik had geen idee hoe ver ik zou komen met deze kleur. Ik wist ook nog niet hoe ik het zou verdelen. Ik had nagedacht over streepopties, verschillende kleuren streep. Ik kon ontzettend veel leuke kleurencombinaties maken. Maar ik wist het niet zo goed. En ik vond het ook wel leuk om echt bolletjes weg te breien uit mijn voorraad. Dus deze lichtroze, zalmroze, persikachtige kleur, die heb ik echt helemaal opgebreid. Toen die helemaal op was, de mouwen waren klaar en hier ook nog een stukje eraan, ben ik dus met het groen begonnen. En alles heb ik samengebreid met een gebroken wit draadje. Dus dat geeft een beetje een gemêleerd effect. En nou vind ik het best moeilijk. De kleur is een beetje moeilijk te vangen op beeld. Nu ook weer, het ziet er iets grauwer uit dan dat het in het echt is. In het echt is het wat feller. In het echt vind ik het eigenlijk ook nog iets mooier. Het lukte me ook al niet echt goed om er foto's van te maken. Nou ja, het maakt niet uit. Het ziet er iets frisser uit in het echt. toen had ik dus die trui gebreid. En ik twijfelde over bloemetjes erop. Ik had in het begin al gedacht dat dat een leuk idee zou zijn. Mijn schoonmoeder heeft ooit vroeger voor een van mijn meiden een jurkje gebreid. Helemaal effen. En daar heb ik toen zelf hier zo'n kleine woolly tattoo bloemetjes op geborduurd. Toen had ik net die workshop bij Nienke gevolgd. Dat is echt al jaren geleden. Ik denk al wel 10 jaar. Dat was heel erg leuk. Dus dat had ik al in mijn achterhoofd hier. En ik meen dat ook iemand dat in een reactie op een van mijn filmpjes of een berichtje op Instagram heeft gedeeld. En toen dacht ik, ja, inderdaad, dat is zeker een leuk idee. Maar ja, toen de trui eenmaal af was, toen wist ik het niet zo goed. Het was echt een beetje een collarblock trui. En het leek me eigenlijk wel ook wel fijn om het gewoon heel neutraal te houden. Maar ik heb even gecheckt bij mijn zusje en bij mijn oudste dochter. En beide zeiden, nee, je moet er bloemetjes bij doen, dat is leuk. En ik ben heel blij dat ik naar ze geluisterd heb, want ik vind het echt zo ontzettend schattig geworden. Ik twijfelde even of ik bloemetjes helemaal rondom zou doen. Dat heb ik niet gedaan. Ik weet niet. Het was eigenlijk een beetje een eenvoudig design. Eenvoudig kleurverloop. En eenvoudige bloemetjes erbij paste ook. Ik heb ook nog even gekeken of ik zo die sprietjes zo wilde laten gaan. Klopte ook niet met de trui. Het was best een rechte trui. Dit was het beste. Ik heb geborduurd zonder soluvlies. Ik heb dit gewoon uit mijn hoofd gedaan. Ik ken een aantal steekjes. Ik ben echt geen ervaren borduurster. Maar dit kan ik uit mijn hoofd en dat was fijn. Ik heb gemeten. Borduren doe ik nooit met mijn perfectionist. En ik denk dat je ook wel kunt zien waarom. Borduren voelt een beetje als schetsen voor mij of zo. Het is heel
ja, het is heel fijn. Het is heel lekker om te doen. Maar omdat deze trui zo eenvoudig was qua design, vond ik het wel belangrijk dat de verdeling van de bloemetjes goed zou zijn. Dus ik heb daar heel erg mijn best voor gedaan, maar het is niet gelukt. En ik snap eigenlijk niet waarom. Ik had precies het midden had ik hier met een steekmarkeerder gemarkeerd. En met andere steekmarkeerders evenveel afstand tussen deze twee bloemetjes. Maar toen die af was, dacht ik, volgens mij zitten ze niet helemaal recht. Is ook niet, scheelt een halve centimeter. Maar het is oké. Wat heb ik gedaan met een slingersteekje? Ben ik zo in die stitch column naar boven gegaan. Blaadjes eraan geborduurd, een bloemetje en hier twee kleintjes ernaast. Ja, echt. Het was zo gebeurd en... Het, ja, ik weet niet. Het geeft toch wel de trui een heel schattig extra effect. En nu ik het zo zie, denk ik, hoe kon ik nou denken dat ik dat niet ging doen? Ja, het maakte hem toch wel echt helemaal af. Dus ja, een heel schattig truitje met een woolly tattoo. Ik hoop heel erg dat mijn nichtje hem mooi vindt. Ze krijgt steeds meer haar eigen kledingsmaak. Ik hoop dat roze bloemetjes... helpen. Ik heb de maat 3-4 gebreid. Ze wordt 3 jaar deze maand. Maar ik ben geneigd om nogal precies pas te breien. Ik was ook een beetje bang toen ik de mouwen had gebreid dat het aan de korte kant zou zijn. Maar mijn zusje heeft even wat kledingstukken opgemeten en ik denk dat dat prima is. Het zou natuurlijk heel fijn zijn dat deze trui dat ze hem nu aan kan. In maart en april kan het nog best wel fris zijn. En ja, mede door het zijde in dit wolletje denk ik dat het best aangenaam kan dragen. Het is geen merino wol, dus maar het voelt wel heel zacht. Ik weet niet of ze hem lekker vindt op haar blote huid. Die andere wolletjes zijn allemaal prima op haar blote huid, maar dat gaan we zien. Maar het zou toch ook wel heel fijn zijn als ze deze ook nog in het najaar en de winter aan kan. Dus ja, dit was echt een heel fijn werkje. Ik heb gebreid, even kijken welke naalden. Ik ben begonnen met naalden 3 mm, daar heb ik de boord mee gebreid. Dat is denk ik ook wat het patroon zegt. Vervolgens moet je eigenlijk met naald 4 gaan breien. Maar ik brei vrij los. Dus ik ga bijna altijd structureel een half naaldje naar beneden. Ik heb geen proeflapje gebreid met deze. Ik dacht, ja, weet je, met zo'n raglan komt wel goed. Je kan altijd nog een steekje, een extra raglan meerdere of zo. Of ja, dat vond ik bij deze trui niet zo nodig. Ik heb ook niet achteraf mijn steekverhouding nog gemeten. Wat wel zo was, was dat ik met bijvoorbeeld met de mouwen echt exact uitkwam. Zeg maar. Je hebt dan een aantal minderingen, wat je de zoveelste rij ronde moet doen. En dan meet je mouw, als het goed is, zoveel centimeter. Of je moet nog even doorbreien totdat je bij de centimeter bent. En dat klopte allemaal. Dus mijn row gauge was oké. En verder denk ik dat het gewoon prima uitkomt. Nou ja, wat heb ik gedaan? Toen ik de mouwen apart had gezet, heb ik een heel klein stukje doorgebreid. Zodat je hier dan een centimetertje hebt voor een beetje body of zo. Dat vind ik altijd fijn. En dan de mouwen breien. Dat doe ik bijna altijd. Nu wilde ik zeker ook die mouwen eerst breien. Omdat ik geen idee had hoe ik uit zou komen met de kleur. Nou, ik kwam makkelijk uit met de mouwen. En ik had ook nog een stukje over om hieronder nog mee verder te breien. Ja, dit dus. Ik heb voor het lijf heb ik dus naalden 3.5 gebruikt. Ook voor het heen en weer breien. Soms voor de short rows breien heen en weer. En daar zou ik eigenlijk best ook nog wel een dunner naaldje voor kunnen gebruiken. Maar dit is maar zo'n klein stukje. Prima. Vervolgens 3.5 mm. Voor de mouwen ga ik dan over naar een 4 mm naald. Omdat de mouwen hebben echt een smallere omtrek. En ik ga echt beduidend strakker breien als ik minder steken op mijn naalden heb. Dus ik ga eigenlijk altijd een half naaldje omhoog als ik mouwen ga breien. Dat werkt heel erg goed. Uiteindelijk heb ik voor de boord... aan de onderkant van het lijf ben ik naar naalden 2,25 mm gegaan. Ik had het eerst met 3 mm gedaan, maar ik vond het heel slordig worden. Dat vond ik bij de mouwen en bij de hals nog wel meevallen. Maar hier vond ik het echt slordig. En ik denk dat dat echt wel mijn ding is met één recht, één averecht. Want ook bijvoorbeeld bij dit truitje. Dit is al losse gebreid. Ja, je ziet gewoon die steekjes zo dansen. En ik heb het altijd als ik één recht, één averecht brei. Dat kan ik gewoon niet netjes. En... ja, wel jammer.
twee recht, twee averecht heb ik dat veel minder bij. Ik was eigenlijk net zo lekker met die. Ik heb de Soon Bind-off gedaan. Dus dat is dat je met de naald af kan. En ja, daar was ik eigenlijk nooit zo van. Maar ineens heb ik daar de slag lekker van te pakken. En dan vind ik dat heel erg lekker om te doen. Ik denk dat die ook Italian Bind-off heet. Je doet geen setup rows. Je doet gewoon direct. Op een bepaalde manier haal je de draad erdoor. En dan krijg je een mooi randje wat een beetje stretch heeft, maar niet te veel. En wat er vooral ja, ook wel netjes uitziet. Ik vind dat netjes eruit zien overigens ook wel een klein beetje overschat. Maar ja, dat kan natuurlijk ook aan mijn eigen hand liggen. Ik heb mezelf eventjes op pauze gezet, want ik ben iets belangrijks vergeten te vertellen. Voordat ik de boord ging breien, heb ik eerst een aantal steken geminderd. Dat staat niet in het patroon, maar dat vind ik wel heel erg fijn om te doen bij een trui. Want wat er heel vaak bij mij gebeurt, is dat de boord een beetje te wijd is en een beetje gaat golven. En wanneer ik steken minder in de toer voordat ik de ribsteek ga breien, dan voorkom ik dat en dan loopt het een beetje mooi rustig naar beneden. Zoals ik al zei, het staat niet in het patroon, maar wat ik eigenlijk bijna altijd doe, is dan elke tiende steek samen breien. Dus dat heb ik hier ook gedaan. Ik kwam niet uit, maar dat geeft ook niet. Ik heb gewoon steeds 9 steken gebreid en de 10e steek samen. En dan krijg je net een beetje zo'n effect dat je stof een klein beetje naar binnen valt. En dat de boord aan de onderkant een klein beetje smaller is. Dus al met al een heerlijk truitje. Dit is zeker niet de laatste die ik gebreid heb van deze. Ik kan me voorstellen, sowieso gaat het patroon echt. Ja, tot 12 jaar of zo. Dus er kan nog heel wat jaartjes ermee vooruit. Ik vind het echt, als je op zoek bent naar een fijne raglan trui, DK weight, ja, dan kan ik deze zeker aanraden. Ik weet eigenlijk, nou, daar moet ik mee oppassen, want ik weet nog niet hoe de pasvorm is. Ze heeft hem nog niet aangehad. Dus dat zal ik nog, daar kom ik nog even op terug als ik foto's heb gemaakt en als ze hem gedragen heeft. Maar tot nu toe kan ik hem zeker aanraden. Ik vind het fijn dat er short rows in zitten. Dat verbetert het model toch wel een beetje. Het was een heerlijk patroon om te breien. Niet moeilijk. Alhoewel als je een beginnend breister bent, dan kunnen die short rows nog wel ingewikkeld zijn. Maar toch staat het allemaal heel duidelijk uitgelegd. Maar ook als je al wel wat meer breiervaring hebt, dan is dit zo'n lekker werkje voor erbij. Het is niet per se moeilijk, maar het is ook niet saai, omdat je de raglan hebt en je hebt op een gegeven moment de minderingen voor de mouwen. En zeker in zo'n peutermaatje is dit gewoon een lekker werkje om erbij te hebben. Nou, zoals je net zag, heb ik nog een heel mandje vol met dit soort wol. Waar ik dus die poncho mee wil haken. Maar ik kan me ook zeker voorstellen dat er nog een gestreepte versie komt, met bijvoorbeeld smalle streepjes. Ik had ook al gedacht met mijn restje sokkenwol. Zou ook heel leuk zijn. Dat je twee verschillende sokkenwolletjes samenhoudt en daar iets mee breidt. Nou ja, echt ontzettend leuk. Gewoon echt een heel fijn patroon. Je hebt het, zoals ik al zei, ook in volwassen maten. En mijn eigen dochters zeiden ook al van, oh, dat is wel een leuke trui. Dus ik kan me zomaar voorstellen dat ik die ook nog eens ga aanschaffen. En meer van dit soort truien ga breien. Ik denk dat het ook prima kan voor een man. Deze trui, dat zag ik ook al wel op die project pages, dat het vaak voor heren wordt gebruikt. Dat het een prima unisex trui is. Dus ik ben tot nu toe heel erg enthousiast. En heerlijk dat ik dit gewoon heb kunnen breien met wolletjes die ik al had. Ja, dat is wel echt een cadeautje. Ja, oké. Dus ik ga er nog mooie fotootjes van maken. En dan hoop ik dat mevrouw ook voor mij wil poseren. Oh, hier ligt nog een bolletje. Goed, verder heb ik daar mijn laudervest hangen. Daar wil ik eigenlijk niet heel veel aandacht aan besteden nu, maar ik wilde hier gewoon even laten zien dat ik vooruit ben gekomen. Dat is wederom een testknit die ik doe voor Rebecca van de Creabea podcast. Dit wordt een spencer en met heel veel kabels en een V-hals. En ik heb eigenlijk alle ingewikkelde dingen gedaan. Ik heb de rib gedaan voor de halslijn en voor de armsgaten. En ik hoef nu alleen maar in het rond, niet rechtdoor te breien. Ik moet om de zoveel toeren kabelen. Maar ik kan het nu gewoon heel goed uit mijn hoofd, zeg maar. Het is makkelijk geworden. Bij de kabels moet ik nog even opletten dat ik wel de goede kant op kabel. Maar ook dat is
Eigenlijk heel, heel fijn. Dus dit is een prima werkje om te doen tijdens het kletsen of tijdens televisie kijken. En daar ga ik echt de komende week ga ik hem afmaken. Maar ik was dus even afgeleid door dat truitje. En als hij af is, ga ik je er echt alles over vertellen. De deadline voor de testknit is 20 maart. En dan verwacht ik dat het patroon niet lang daarna uit zal komen. Maar kan het nu denk ik al aanraden. Het is in ieder geval heel leuk om aan te werken. Dan, dit wilde ik ook nog vertellen. Dat mandje met sokkenwol wat ik hier dus heb staan, heb ik ook altijd in gedachten als ik een van de patronen zie uit dit boek, 52 Weeks of Socks. Ik heb dat gekregen van Alexandra van Rebel with a Twist vorig jaar. En ik probeer de laatste tijd, ik merk dat ik wat minder naar mijn Instagram neig. Ik probeer er wat minder op te kijken. Ik probeer wat meer mijn focus te leggen op wat ik al heb. En de laatste tijd, in plaats van nieuwe inspiratie opdoen online, zowel op Instagram als op Revelry, probeer ik ook wat vaker in mijn patronen te duiken die ik al heb. Waaronder mijn boeken. Dus af en toe pak ik er een breiboek bij, waaronder deze. En dan ga ik er gewoon lekker doorheen bladeren terwijl ik mijn kopje koffie drink. En ik normaal gesproken misschien met mijn telefoon in mijn handen zou zitten. En toen kwam ik ook weer bij een paar sokken. Er staan sowieso prachtige, fantastische sokken allemaal in. Maar ik kwam weer uit bij een specifiek paar sokken. Waarbij ik steeds aan deze bolletjes langjaar Charol moest denken als ik dat zag. Dat zijn deze. Dit zijn de Pinwheel Socks van Summer Lee. En kleurwerk sokken met een soort windmolentjes. Pinwheel Quilts. Dat is, een pinwheel is toch wel zo'n vliegertje. En ik kon me heel goed voorstellen dat ik die sokken ook in die zachte lentekleurtjes zou maken voor een van mijn meiden. Dus daar moet ik dan toch ook elke keer aan denken. Ik ga nu het lintje daartussen doen. Zo, zijn we weer een stapje dichter bij het beginnen eraan. Ik kan me voorstellen dat dat zo'n heel lekker voorjaarsprojectje of zomerproject ook is. Met fijne lichte kleurtjes aan te werken. Voor de lente, zeg maar. Voor de voorjaarskriebels die je hebt. Vooralsnog heb ik een paar andere sokken. In een sokbreitasje. Het is niet per se een sokbreitasje, maar ik gebruik het daarvoor. Van Rachel Lebel. En die heb ik van haar gekregen. Ze is weer volop nieuwe tasjes aan het maken. Dus houd haar Instagram-account in de gaten als je daar interesse in hebt. Ik ben vooralsnog gewoon lekker donkerbruine sokken aan het maken. Dit zijn mijn Twisted Rib Socks. Ik heb deze streng chocoladebruine wol van Atelier Sopra. Heb ik 1,5 jaar geleden gekregen voor mijn verjaardag van mijn kinderen. En ik wilde daar iets speciaals mee breien. Speciale sokken. Nou, ik was uiteindelijk iets met brioche begonnen. Dat was het niet helemaal. En nu ben ik Twisted Rib sokken gaan breien. Wat zal ik ervan zeggen? Ik had ze gisteren weer even opgepakt. Ik heb de hiel gebreid. Mijn hart maakt er nog niet echt een sprongetje van. Maar ik kan me wel voorstellen dat alsnog gaat gebeuren. Ik vind de Twisted Rib leuk. Maar als ik hem dan aan mijn voet heb, dan vind ik het ook niet per se heel speciaal. Wat ik fijn vind is, ik worstel dus met één recht, één averecht netjes krijgen. Maar met de Twisted Rib lukt het beter. Het idee is om deze helemaal op te breien tot bovenaan, dat ik een soort slobbersok krijg. En het ziet er nu nog een beetje saai uit. En soms denk ik wel eens, had ik niet toch een kabelsok moeten breien? Of koffieboontjes, of iets wat iets specialer was. Maar ik kan me ook voorstellen dat de kracht van een eenvoudig steekje ook wel heel zwaar kan wegen op het moment dat het helemaal af is. Maar terwijl je aan het breien bent, en als ik hem dan zo aan mijn voet heb, denk ik, ja, ik weet het niet hoor, ik weet het niet. Maar dan moet ik dus proberen daardoor even doorheen te kijken. En als hij nou een heel lang been helemaal in Twisted Rib aan zit, wat ik dan zo'n beetje kan slobberen als een beenwarmer, dan denk ik dat ik precies heb wat ik hebben wil. Maar ik kan het nu nog niet helemaal zien. Ik heb dus heel even getwijfeld, is dit echt wat ik wil? En ik heb besloten dat ik
dat ik hem sowieso af ga breien. En dat als die sok helemaal af is en als ik dan nog steeds denk, dit is het niet, ja, dan ga ik hem maar weer uithalen en iets anders van doen. Maar ik denk dat dat wel goed komt. Ik brei deze met naalden 2 mm. Volgens mij heb ik dat ook al eerder gezegd. Ik weet even niet meer in welk filmpje. Ik maak natuurlijk hier filmpjes en voor mijn leden, zeg maar, achter de schermen. Dus ik weet soms niet meer wat ik waar heb gezegd. Maar ik hoorde Elske van bij Elske regelmatig zeggen dat zij haar sokken breidt op 2 mm. En toen dacht ik, ja, misschien moet ik dat ook maar eens doen, want ik brei ook los. Ik vind, het ziet er netter uit, dus dat is zeker fijn en beter. Maar ik vind 2 mm naalden niet zo lekker breien of zo. Ze zijn zo dunnetjes. Dus daar moet ik nog een beetje aan wennen. En dat maakt misschien ook dat ik deze sok en ik nog niet helemaal... Ja, het stroomt nog niet. Maar goed, ik ben voorbij de hiel, dus wat niet is kan nog komen. Hè? Ik vind de kleur in ieder geval fantastisch. Ja. Nou, verder heb ik nog een hoop andere werkjes, maar die komen een andere keer wel weer. Dit was voor vandaag even genoeg. Ik ga me heerlijk vermaken met al mijn handwerk en daar ga ik je dan volgende week weer alles over vertellen. Ik wil je voor nu een hele fijne week wensen. Ik hoop dat je lekker wat handwerkmomentjes hebt. Ik ben heel benieuwd of je die voorjaarskriebels dus ook voelt of dat je handwerken beïnvloedt. En hoe dan, als dat zo is. En ik ga je later, ik ga heel erg mijn best doen om zoveel mogelijk af te krijgen. En dan ga ik je later vertellen welke voorjaarsdingen ik graag op zou willen zetten. Ja, voor nu, dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Doeg!